Flyers-coach Dave Hirski verleert een paar weken alleen nog met 5-2 van de Tilburgers. En nu wil hij thuis graag zien laten dat hij wel degelijk over een goed team beschikt. En dat tweede plak, dat wil ik graag beet houden. Voor de Flyers een extra bijzondere wedstrijd, want de shirts waar ze in spelen worden na jaren bij opbod verkocht. En de opbrengst gaat dan naar het Ronald McDonald House. De Flyers in de eerste periode met de eerste mogelijkheid. En die is voort al dichtbij. De kans hier voor Michael Nason. Maar de prima redding van Ian Meijerdres. En het is Tilburg wat in die eerste periode heel niet meer de druk opvieren kan. En daar is dan de openingstreffer. Die komt op naam van Stanislav Nazarov. 0-1. En dat is ook de stand na aanleiding van de eerste periode. In de tweede periode mat de Flyers dus op jacht naar de ontsluiting. Sander Dijkstra van dichtbij, maar hij weet de puck net binnen de lijnen te krijgen. Maar de druk van de Flyers die blijft wel. Vanzelfs willen ze graag voor eigen publiek nog wat zien laten in de laatste wedstrijd van dit hier. Jamie Visser met de controle. Oh, mooi paasje breed op Paul Vincent. En daar is dan de gelijkmaker. Paul Vincent passeert dan eindelijk Meijerdres. Na een fluvium combinatie. En zulkens hoe mooi Vincent de puck meeneemt binnenkant van de Redens. En dan om de keeper heen speelt. Een hele waardevolle speler voor de Flyers. In de rin van die tweede periode docht blikken dat de Flyers wat meer power hebben als de Tilburgers. Er komt meer pressie en dat uit hem in meer kansen liep als Jirre. Hans Kroon liet de puck te verspillen, maar het puckbezit blijft toch van de Flyers. En dus weer Hans Kroon en dan stiert er André Levitin. En die kan hem prachtig binnenslaan. De voorsprong van 2-1 voor de Flyers. En dan sjocht het er in weer Creërs uit. Mooi uitspelen, het oerzicht van Hans Kroon. De assist op zijn naam. En de schutter is deze André Levitin. Maar in het eind van de tweede periode komt er weer druk. Een hutschot van Peter van Biezen. Maar ook een creëze redding van Stefan Caesar. Nog 2 minuten te gaan in de tweede periode. En dan hier de overtreding van Jacco Landman. En dat levert hem een tijdstraf op van 2 minuten. De powerplay voor Tilburg. En wat kunnen de Flyers daar voorstellen? Tilburg bij pressie en ook bij de score. En dan wordt het dan toch nog 2 gelijk. Na 2 periodes kan de wedstrijd alle kanten weer uit. En moet het dus barren in de allesbeslissende derde periode. Puckverlies Tilburg. Dit wordt heel mooi oppikt door Paul Vincent met een fluvium paasje. Maar het is Brent Petrie die de puck net achter de keeper krijgen kan. Wat een prachtige aanval van Paul Vincent. En aan de andere kant het gevaar tot Twakita, de missers van Tilburg. En wat kunnen de Flyers hiermee? Paul Vincent en die wordt onderuit schoffelen. Hij scoort net. Zijn tegenstander die zal al 2 minuten straf krijgen. Maar de aanval smoort, want deze puck wilde net in. En dan hebben we nog 2 minuten 14 op de klok. Maar er staan 2 gelijk en de powerplay voor de Flyers. En dan is het ziekje om Gordon. John Gordon, de man met de ijzeren hammerslag. En die scoort de 3-2. Een hele wichtige goal van Paul Gordon. En hij zet de Flyers dogs weer op voorsprong. En in die fase wie dat echt dik verzinnen. De verdediger die een grote onvallende waarde had van de Flyers. Tilburg maakt alles of niks. De keeper gaat van de ijs, een extra speler erop en dus een lege goal. Maar die goal is dan toch net breed genoeg hier voor de Flyers. En zo blijft het spannend. Nog 4 seconden. Paul Vincent. En dan in de zomer is dit de allesbevrijende treffer. De Flyers winnen met 4-2 en door een hele goede zaken voor de playoffs. We have to prove to Tilburg and everyone else around the league that we're a team to reckon with, and I believe now we're in first place, and that's what we have to continue on to make the playoffs and hopefully go farther into the season. En die jongen wordt nog mooier voor Paul Vincent, want hij wordt ook nog kiezen tot de beste speler van de maand november. En dan kun je alleen nog maar zeggen, dat is best genoeg. Best genoeg? Did I say that right? Well, best genoeg then.